Allochtone music nog een keer, dit geheugen was vol. Je weet ook, kan gebeuren, zo doen we dat bij allochtone music. Nou, ja. Pana, je speelt in videoclip ongeveer, ja. Hoeveel videoclips? Momenteel zijn er 3, waarvan 2 zijn er uitgekomen. En de ene, die komt binnenkort op TMF. Ik mag nog niet verklappen hoe het heet of wat ook maar daar zie je mij ook als figurant. Oké, bij wie is zijn videoclip? Bij Makka. Bij Makka wil ik 2, de nummers, zeg maar, van Ook van een kind. En bij Makka wil ik de intro. Daar kom ik in voor, in die 2 clips. Er zijn meerdere clips, er zijn ongeveer 4 clips, maar die tijd was ik er niet, zijn er alleen maar fotootjes van mij gemaakt. Oké, dus zelf met foto's, niet alleen maar acteren, die jongen wordt echt veel gevraagd. Wat wil ik zeggen aan, voor mensen die nog niet weten, heb je een website of bij YouTube een naam waar mensen kunnen makkelijk jullie vinden, kijken, zelf beoordelen en natuurlijk die berichtje achterlaten, positeren natuurlijk. Je kunt me zien op YouTube sowieso, bij de clips, bij een stuk of 5 clips kun je me zien. Bij Makkaholic, als je Makkaholic intoetst dan krijg je het. Of Makka en Don G, jongens van LSD, zeg maar de jongens van Zandam, Nino en zo. Daar zie je me mij, dus dat zie je me op YouTube. Natuurlijk, ik heb hives, kijk maar op mijn hives, mooie foto's en zo. En als je me echt leuk vindt om in een clip willen hebben, just me, call him. Hier is de boss. Allochtone music, Hollywood, mensen die videoclip willen shooten, geen grapje. Allochtone music, neem contact op en jullie krijgen Chucky erbij. Chucky, just shining with my grill. Oké, dat wil ik ook daarover hebben, want kijk, Jai, lach eens, een filmen. Sorry. No, it's cool. Maar hoe kwam je aan die idee om jouw mond vol goud te gooien? Gaat goed met jou, hè? Nee, het is gewoon, ja, mijn tanden, ik had al 4 gouden tanden, ik heb ze eruit gehaald, zodat je ook op YouTube kan zien, ik heb ze eruit gehaald, maar ik voelde me kaal, ik voelde me echt kaal nu, Pana, en het moest gewoon weer terug. Bueno, het moest terug. Staat jou goed, zeg. Ja. Voor al die mensen zo. Mijn Pana, wil jij iemand groet of zo zeker maken, want Makka is goed. Ik heb een shout-out aan mijn brada, Makka. Ik heb een shout-out aan Nino, een shout-out aan Priester, al die jongens van LSD. Ik heb een shout-out aan Makka en natuurlijk een shout-out, een big shout-out aan Allochtone music! Ai! En natuurlijk een shout-out van de mensen die love voor me hebben. Peace. It's just me, Chucky. Oké, mi pana, entonces, wat wil ik nog vragen? We horen van onze vertrouwelijke verraders dat je, het gaat goed met jou, want je bent laatst op vakantie geweest, Brazilië, Rio de Janeiro, zo, vertel. Oké, ja, ik was just in Rio, just in Sao Paulo. Gewoon voor mijn leven te beteren en mooi te shinen op het strand. En natuurlijk ook voor de clips. Binnenkort gaat een clip weer daar komen, misschien kom ik er ook in. Ik ben erheen geweest, ik hoop dat ze me willen aannemen. Bueno, ja, en laatste vraag dan. Want we horen dat je een kind gaat krijgen en onze vertrouwelijke verraders, onze vertrouwelijke verraders, ze hebben ons al verteld dat het een meisje is. Zo, Allochtone music. Hoort alles. Ik hoef het niet eens meer te zeggen. Ik krijg een kind, ik word papa, een trotse papa. Master, tu sabes. Allochtone music, dit was Chucky. We gaan verder, al die talenten maakt niet uit. We komen, Emma. Kijk maar die volgende interview. Chucky bij Allochtone music, Makka, doe dat goed, die videoclip is super. Je weet, echte talento. Oké, peace. Mi pana, en die, hoe heet die? Agachau, een groetje van Agachau, daar in Amsterdam, deze jongen. Binnenkort komen we bij jou, Agachau. Maak je klaar. Allochtone music. Hi, tu sabes. Peace out. Dale, na vainita ahí. Ay.
Zo doen we dat. Maka! Je weet het! Jockey! Oké, Bobby Bastard. Jij ook. Wie nog meer? Ik heb zoveel mensen om op te noemen. Voor iedereen waar ik lobby voor heb. Allochtone Music en Chucky. Everything the best. Hollywood, je mag ook bellen. Yo tú sabes con Chucky aquí, Allochtone Music. Hasta la vista, ciao y que lo que! En het is warm. Hij betaalt wel de rekening hoor. Het is te warm. Tú sabes. Hot.